Jana Balavo Jayo Giri Vada Hari Jayo Giri Vada Hari Jaya Gopi Jana Balava Jaya Giri Vada Hari Jaya Jana Balavo Jayo Giri Vada Hari Jayo Giri Vada Hari Jai Gopi Jana Balavo Jayo Giri Vada Hari Jayo Giri Vada Yashodanandana Jayo Braja Janaranjana Jayo Braja Janaranjana Jayo Yashodanandana Jayo Braja Janaranjana Jayo Yamuna Tira Vanachari Jayo Kunjabi Hari Jayo Yamuna Tira Vanachari Jayo Kunjabi Hari Yamuna Tira Vanachari Jayo Kunjabi Hari Jaya Yamuna Tira Vanachari Jaya Kunjabi Hari Yamuna Tira Vanachari Jaya Kunjabi Hari Jaya Yamuna Tira Vanachari Jaya Kunjabi Jayo Radha Madhava Jayo Kunjabi Hari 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 Jayo Radha Madhava Jayo Kunjabi Jayo Vishnupad Paramahamsa Parivrajikacharya Ashtatra Shri Srimad Divine Grace Sri Dandi Goswami Abhaya Chandravinda Bhakti Vedanta Swami Srila Prabhupada Ki Jai Jayo Vishnupad Paramahamsa Parivrajikacharya Ashtatra Shri Srimad Divine Grace Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Srila Prabhupada Thakur Ki Jai Ananta Koti Vaishnavinda Ki ISKCON Bibli Pavanacharya Srila Prabhupada Ki Namacharya Das Thakur Ki Premsa Go Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasari Gaura Bhaktivinda Ki Shri Shri Radha Krishna Gopa Gopinath Shama Kunda Radha Kundi Giri Govardhan Ki Shri Vrindavan Dham Mathura Dham Ki Shri Navadip Mayapur Dham Ki Shri Jagannath Puri Dham Ki Ganga Mayi Jamuna Mayi Ki Bhakti Devi Tulsi Devi Ki Shri Guru Parampara Ki His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada Ki Samaveta Bhaktavinda Ki Gaur Premanandi Hari Hari Bol. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees.
All glories to Sri Sri Guru and Gauranga. All glories to Srila Prabhupada. Om Agyanati Virandhyasya Gyananan Gana Shalakaya Chakshuran Militam Jena Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manu Vishtam Shtapitam Jena Bhutale Swayam Rupa Kadamahyam Darati Svaprantikam Vandeham Shri Guru Shri Yuta Parakamalam Shri Gurun Vaishnavams Cha Shri Rupam Sagrajatam Sahagana Raghunathan Vitam Tam Sajivam Sadvaitam Savadutam Parishana Sahitam Shri Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vishakanvitam Cha Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prestaya Bhutale Srimati Bhakti Vedanta Shamini Dinamane Namaste Saraswati Devi Gauravani Pacharani Nirvashesha Shunyavadi Paschatya Deshatarani Banchakalpatarubhyascha Kripa Sindhu Vyevacha Patitanam Bhavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Namo Mahavadanyaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namane Gauradevisha Namaha Panchatattvamakam Krishnam Bhakta Rupa Surupakam Bhaktyavatar Bhaktyakhyam Namami Bhakti Shaktikam He Krishna Karuna Sindhu Dina Bandhu Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Jayatam Surutur Pangor Mama Mandir Matir Gati Matsravasva Parambo Jo Shri Radhamadana Mohano Divid Bandharanya Kalpadrumaga Srimad Bridnagara Singhasanasto Srimad Radhashvila Govinda Deva Prishtalya Viseva Monasmarami Sriman Rasarasaram Vimang Shiva Taptatastata Karshan Venus Vanayur Gopir Gopinatha Shrishtunaha Tapta Kanchana Gaurange Radhe Vrindavanishwari Vrishabhanu Suti Devi Pranamami Hari Priye Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gaura Bhaktivinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Rama Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Rama Hare Hare Om Namo Bhagavate Vasudevaya Om Namo Bhagavate Vasudevaya Om Namo Bhagavate Vasudevaya Gita Dita Chayena Pi Bhakti Bhavena Chetasa Veda Shastra Purana Nitana Nitani Sarvashaha. Before beginning, I'd like to ask if there's anyone of our guests who does not speak the Dutch language, only English or some other. Everyone here speaks Nederlands? Okay. And we only need to read in Dutch. Okay. So, Hare Krishna. It's very nice that you all come today. We are going to discuss this verse from Bhagavad Gita, a very famous verse, very often quoted, the last verse of the 5th chapter. This verse, Srila Prabhupada used to call the peace formula, the formula for world peace. So let's recite this verse together. Bhuktaram yagyatapasam Sarvaloka Maheshwaram Sukhridam Sarvabhutanam Yadvamang Shantim Richati Bhuktaram yagyatapasam Sarvaloka Maheshwaram Sukhridam Sarvabhutanam Yadvamang Shantim Richati Bhoktaram Jagyatapasam Sarvaloka Maheshwaram
Suhridam Sarvabhutanam Suhridam Sarvabhutanam Yatvamam Shantim Richyati Yatvamam Shantim Richyati. No microphone? So you'll have to talk loud. Okay. So, Bewijzen? yes, I'll do the word for word. Bhoktaram. Bhoktaram. Begunstigde. Everyone can hear? Yes. Something, okay. Yagya. Yagya. Offers. Offers. Tapasam. Tapasam. Van boetedoeningen en ontberingen. Van boetedoeningen en ontberingen. Sarvaloka. Sarvaloka. Alle planeten en derzelfde halfgoden. Alle planeten en dezelfde halfgoden. Maha Ishwaram. Maha Ishwaram. De Allerhoogste Heer. De Allerhoogste Heer. Suhridam. Suhridam. Weldoener. Weldoener. Sarva. Sarva. Alle. Alle. Bhutanam. Bhutanam. Van de levende wezens. Van de levende wezens. Yatva. Yatva. Al dus kennen. Al is kennend. Mam. Maam. Mij, Heer Krishna. Shantim. Shantim. Verlossing van materiële smart. Verlossing van materiële smart. Richyati. Richyati. Bereikt. Bereikt. Vertaling. Bewijzen die mij kennen als het uiteindelijke doel van alle offers en boetedoeningen, als de opperheer van alle planeten en halfgoden en de weldoener en begunstiger van alle levende wezens, zullen vrede vinden van de pijn der stoffelijke ellende. Betekenis. De geconditioneerde zielen in de gevangenschap van de begoochelende lagere energie begeren vrede te vinden in de stoffelijke wereld. Maar ze kennen de formule niet die tot deze vrede leidt en welke gegeven wordt in de Bhagavad Gita. De belangrijkste vredesformule luidt als volgt. Heer Krishna is de begunstigde van alle menselijke activiteiten. De mensen dienen alles te offeren in de bovenzinnelijke dienst van de Heer, omdat Hij de eigenaar van alle planeten is en van de halfgoden daarop. Niemand is groter dan Hij. Hij is groter dan de grootste halfgoden, Heer Shiva en Heer Brahma. In de Veda's wordt de Allerhoogste beschreven als Tam Ishwaranam Paramam Maheshwaram. In de band van illusie trachten de levende wezens de baas te spelen over alles wat ze zien. Maar in feite worden zij bespeeld door de stoffelijke energie van de Heer. De Heer is de meester der stoffelijke natuur en de gebonden zielen zijn onderhorig aan de strenge regels der stoffelijke natuur. Als men deze twee naakte feiten niet begrijpt, kan men onmogelijk, hetzij individueel, hetzij collectief, tot vrede komen in de wereld. Krishna-bewustzijn houdt in dat men beseft, Heer Krishna is de allerhoogste heerser en alle levende wezens, met inbegrip van de halfgoden, zijn aan hem ondergeschikt. Men kan alleen tot volmaakte vrede komen in Krishna-bewustzijn. Dit vijfde hoofdstuk is een praktische uiteenzetting van het Krishna-bewustzijn, dat meer algemeen bekend is als karma-yoga. De vraag van de kant der theoretici, hoe karma-yoga verlossing kan geven, is hiermee beantwoord. Werken in Krishna-bewustzijn is werken in de volkomen wetenschap dat de Heer de Heerser is. Dit werk verschilt niet van bovenzinnelijke kennis. Rechtstreeks Krishna-bewustzijn is bhakti-yoga en jnana-yoga is een weg die naar bhakti-yoga leidt. Krishna-bewustzijn betekent werken in volledig bewustzijn van de relatie die men met de Allerhoogste Absolute heeft en de vervolmaking van dit besef houdt volledige kennis in van Krishna of de Allerhoogste Persoonlijkheid Gods. Een zuivere ziel is de eeuwige dienaar van God als integraal, nietig deeltje van God. Ze komt in aanraking met Maya, de begoocheling, als gevolg van haar wens de baas te spelen over de stoffelijke natuur. En dat is de oorzaak van haar vele smarten. Zolang ze met de stof in contact is, moet ze werken voor zover de stof haar hiertoe noodzaakt. Krishna-bewustzijn echter leidt ons, ook al bevinden we ons nog in het rechtsgebied der stof, in het geestelijk leven binnen. Want het houdt een opwekking van het geestelijk bestaan in, door oefening in de materiële wereld. Hoe meer men op deze weg vordert, hoe vollediger men bevrijd wordt uit de gevangenschap der stof. De Heer is onpartijdig jegens alles en iedereen. Alles hangt af van de manier waarop men in de praktijk zijn plichten vervult in zijn streven de zinnen te beteugelen en de invloed van begeerte en woede te overwinnen.
En wanneer men door beteugeling van de hartstochten Krishna bewust wordt, verblijft men in wezen op het bovenzinnelijk vlak, of in Brahma Nirvana. Het pad van de achtvoudige yoga wordt automatisch in het Krishna-bewustzijn behandeld, omdat hetzelfde einddoel nagestreefd wordt. Er is een geleidelijk proces van verheffing bij het beoefenen van Yam, Niyam, Asana, Pranayam, Pratyahara, Dharana, Dhyana en Samadhi. Maar deze fasen gaan slechts vooraf aan de volmaaktheid die bereikt wordt door toegewijde dienst, de enige manier waarop het menselijk wezen zijn vrede kan verwerken. Dit is de hoogste volmaaktheid des levens. Mukam krodi bhachalam mangamanayate grin yat prithadham vande Shri Gurun Dinatarinam. So, as you all see, the first word of this verse is Bhoktaram. Zoals u allemaal kunt zien, is het eerste vers van dit woord Bhoktaram. This word in Sanskrit means the enjoyer. Dit woord in Sanskriet betekent de genieter. And the next two words, yagya tapasam, means our penances and austerities. En de volgende woorden betekenen boetedoeningen en ontberingen. So, our life is full of sacrifice and penance and austerity. Ons leven is vol van boetedoeningen, ontberingen enzovoort. Because it is a struggle to maintain this body, this material world. Omdat we moeten wikken en wegen, struggelen, zoals ze dat zeggen, om onszelf in stand te houden in deze materiële wereld. So, we are working in this world to maintain usually not only our own body, but the bodies of others in the form of family. We werken in deze materiële wereld om niet alleen ons eigen lichaam in stand te houden, maar ook het lichaam van onze familie. So, in doing this, we perform penance and austerities and sacrifice. Door dit te doen, brengen we offers, doen we boete en ondergaan we ontberingen. So, the difference, according to Bhagavad Gita, between material life and spiritual life is the question, who is the enjoyer of my sacrifices, penances and austerities? In de Bhagavad Gita wordt beschreven dat het verschil tussen materieel leven en spiritueel leven is wie is het doel van de boetedoeningen, de ontberingen enzovoort. So, many people think that I, myself, should be the enjoyer of my sacrifices and penances and austerities in life. Veel mensen denken dat ik zelf de genieter moet zijn van mijn ontberingen, van mijn boetedoeningen enzovoort. So, according to Krishna in Bhagavad Gita, he says that Hetava Phala Kripana, that one who wants to enjoy the fruits of his own work in this world is a Kripana, that means a miser. Krishna beschrijft in Bhagavad Gita dat iemand die wil genieten van de vruchten van zijn werk in deze wereld een kripana is, een gierigaard. Now, the Vedas give a very interesting definition of this word, kripana. De Veda's geven een interessante definitie van dit woord kripana. We take kripana to mean someone who he works and makes money, but he keeps it all under his mattress. Wat wij onder gierigaard verstaan is meestal iemand die hard werkt, veel geld verdient en het ergens onder zijn matras verstopt. But the Vedic definition of miser, kripana, is one who does no good for himself and for others, even though he may have so much money. Maar de Vedische definitie van kripana van gierigaard, is iemand die niet goed doet, nog voor zichzelf, nog voor anderen, ook al heeft hij nog zoveel geld.
there's a verse from the Vedas, Yova etadaksharam gargi avidavasma loka praiti sakripana, which says the miser, he does no good for himself or others because his consciousness is like that of a cat or a dog. In de Vedas wordt beschreven dat een gierigaard geen goed doet voor anderen, ook niet voor zichzelf, omdat hij het bewustzijn heeft van een kat of een hond. Because he thinks the goal of life is simply sensual pleasure. Omdat hij denkt dat het doel van het leven slechts sensueel genot is. Now, such a person may actually try to help other people. En zo'n persoon kan wel proberen om andere mensen te helpen. He may spend his money for good worldly causes. Hij spendeert zijn geld misschien voor goede wereldse zaken. To feed hungry people, to clothe poor people. Om hongerige mensen te voeden en om arme mensen in de kleren te steken. Or to promote world peace. Of om wereldvrede te promoten. But, although his efforts may be celebrated among materialistic people, Maar hoewel zijn activiteiten misschien verheerlijkt worden door wereldse mensen, all his works are actually useless. is alles wat hij doet in feite waardeloos. Because he thinks that, again, happiness or the goal of life means to satisfy the material senses, the senses of this physical body. En waarom? Omdat hij denkt dat het geluk is dat het bestaat uit het bevredigen van de materiële zintuigen. So this whole conception leads to where? En deze hele opvatting, waar leidt die toe? To death. Tot de dood. Death robs us of this body, which in material consciousness we are so eager to enjoy. De dood ontneemt ons dat lichaam waar we in materieel bewustzijn zo gek op zijn om daarvan te genieten. And at that point all of our good works, so-called good works, come to an end and we don't know what comes next. En dan komt al ons goede werk tot een eind en wat daarna komt weten we niet. So this is a kripana, this is a miser. Zo iemand wordt een kripana, een gierigaard genoemd. The opposite in the Vedic language, the opposite of kripana is brahmana. Het tegenovergestelde in de Vedische taal van kripana is een brahmana. Many of you probably have heard this word before. Maybe you think it is a certain caste in India, the Brahmin caste. Velen van u zullen dat woord wel eens eerder gehoord hebben en misschien denkt u dat het een soort kaste is in India. But the actual Vedic definition of a Brahmana is Brahma Jnaniti Brahmana. A Brahmana is anyone, doesn't matter what his birth was, but anyone who knows the absolute truth. Een Brahmaan is, ongeacht wat voor geboorte hij ook genomen heeft, iemand die de absolute waarheid kent. So in this verse, Lord Krishna is explaining the absolute truth, the last line, Yadva, one who knows this, Yadvamam Shantim Richati, he attains the supreme transcendental peace. En de laatste regel wordt beschreven wat het betekent. Het is hij die uiteindelijk vrede bereikt. This word Shantim means peace, and that is one of the foremost qualities of a real Brahmana. Het woord Shantim betekent vrede en dat is een van de belangrijkste eigenschappen van een Brahmana. It means that his senses are controlled. Het betekent dat zijn zinnen beteugeld zijn. Because he is satisfied. Omdat hij tevreden is. There is no satisfaction to be had from sense gratification. Door zinsbevrediging kan men geen tevredenheid krijgen.
The senses of this body are very bad masters. De zintuigen van dit lichaam zijn hele slechte meesters. The more you try to satisfy them, the more they drag your mind away. Hoe meer je ze probeert te bevredigen, hoe meer ze je geest weghalen. And where do they drag us? En waar slepen ze ons naartoe? They drag us gradually to old age, to disease, and to death. Ze slepen ons geleidelijk aan naar ouderdom, ziekte en uiteindelijk dood. And actually, since we're speaking of peace, we should know that the cause of all conflict in this world is because of uncontrolled senses. En nu we het toch over vrede hebben, moeten we weten dat de oorzaak van alle conflicten in deze wereld uiteindelijk onbeheerste zintuigen zijn. Because in this world we all have to compete with one another to satisfy our senses. Omdat we in deze wereld allemaal met elkaar moeten competeren om onze zintuigen te kunnen bevredigen. One example my spiritual master Srila Prabhupada used to give is that of the dogs one sees on the streets in India. Een voorbeeld wat Srila Prabhupada altijd gaf was dat van honden op straat in India. In Amsterdam, you don't really see wild street dogs. Every dog is attached to some human being by a leash here in this city. In Amsterdam zien we niet van dat soort wilde straathonden. Hier loopt iedere hond keurig aan een lijntje, aan de hand van zijn baas. But in India, one will see everywhere these wild street dogs. Maar in India zie je overal die wilde straathonden lopen. So Srila Prabhupada used to point out how if among 10, 15, 20 male street dogs, one lady dog comes. Prabhupada die legde uit dat als er opeens tussen 20 mannelijke straathonden één vrouwtjeshond verscheen, then immediately there will be a big fight among those male dogs. Dan gaan die mannelijke honden onmiddellijk enorm met elkaar vechten. Because each one wants to claim the lady dog as his own. Omdat iedere hond dat vrouwtjeshondje als zijn eigendom wil beschouwen. So this is just one example, but it also applies to human beings just as well, materialistic human beings. Dit is slechts één voorbeeld, wat ook van toepassing is op materialistische mensen. Because for war in this world is because some human beings want to lay claim to some territory, to some piece of earth, and others are saying, no, you can't have that, it's mine. De reden waarom mensen oorlog maken is dat sommige mensen een bepaald gebied in deze wereld zich dat toe-eigenen en zeggen dit is van mij, van ons, en dat andere mensen zeggen nee, dat is niet zo. The origin of all this is uncontrolled senses. De oorsprong van dat alles is onbeheerste zintuigen. So, controlled senses means yagya, sacrifice. One is engaging his senses in the service of Krishna. Beheerste zintuigen betekent dat we een offer brengen, dat we onze zintuigen in dienst van Krishna betrekken. Knowing that Krishna is Sarvaloka Maheshwaram. He is actually the ruler, not only of this loka, this planet Earth, but all planets in the universe. En dat doen we wetende dat Krishna is Sarvaloka Maheshwaram, dat hij de eigenaar is van niet alleen deze planeet, maar alle planeten in het universum. So we can lay no claim to anything in this world. It all belongs to Krishna. We kunnen ons niets toe-eigenen in deze wereld. Alles behoort aan Krishna toe. So, our actual duty as human beings is to engage our senses in Krishna's service. Onze eigenlijke taak als mens is onze zintuigen te gebruiken in Krishna's dienst. And by doing that, we can all become Brahmana. We can all become spiritual people. En door dat te doen kunnen we allemaal Brahmana worden, kunnen we spirituele personen worden. One
of Srila Prabhupada's godbrothers, a fellow disciple of Bhaktisiddhanta Saraswati. Een van Srila Prabhupada's godbroeders, een mede-discipel van Srila Bhaktisiddhanta Saraswati, went to London in the 1930s to preach Krishna consciousness there. ging in 1930 prediken in Londen om de mensen daar Krishna bewust te maken. And he was asked by one British aristocrat, Lord Zeppelin, En hij werd gevraagd door een Britse aristocraat, de heer Zeppelin, if Swamiji, can you make me a Brahmana? en hij vroeg, Swamiji, kunt u van mij een brahmana maken? And the Swamiji replied, yes, of course. En Swamiji antwoordde, ja, zeker. Simply, you have to do 4 things. U hoeft slechts 4 dingen te doen. You have to refrain from eating meat, fish and eggs. U moet ophouden met het eten van vlees, vis en eieren. You have to give up illicit sexual activity. U mag geen ongeoorloofde seksuele activiteit meer hebben. You have to give up intoxication, U kunt geen intoxicerende middelen meer gebruiken, including cigarettes, coffee, and tea, which is so much loved by British people. inclusief sigaretten, koffie en thee, waar ze nogal dol op zijn in Engeland. And you have to give up gambling or wasting your time in useless sports. En u moet op en tijd verspillen met waardeloze sporten. So when Lord Zeppelin heard this, he said, Swamiji, this is impossible. En toen Lord Zeppelin dit hoorde, zei hij, Swamiji, dit is onmogelijk. But actually, it is possible. Maar in feite is het mogelijk. But it means that the senses must become satisfied. Maar het houdt in dat de zintuigen tevreden gesteld moeten worden. The reason our senses are drawn to such sinful activities is because they're not satisfied. De reden waar onze zintuigen aangetrokken raken tot zulke activiteiten is omdat ze niet tevreden zijn. And as I've explained already, by engaging our senses in these activities, they'll never become satisfied. En zoals Maharaj al heeft uitgelegd, is door ze zinsbevredigende activiteiten te laten doen, zullen ze nooit tevreden raken. So this is the real difference between material life and spiritual life. Dus dat is het ware verschil tussen materieel en spiritueel leven. When the senses become satisfied in service to Krishna, who is actually the owner of these senses and the owner of everything. Wanneer de zintuigen tevreden raken in de dienst aan Krishna, die in feite de eigenaar en bezitter van alles is, then naturally we lose all taste for these lower sinful activities of sense gratification. dan verliezen we heel natuurlijk de lagere smaak voor zinsbevredigende activiteiten. So the mysticism that is taught in Bhagavad Gita is the mysticism of this directly perceiving transcendental satisfaction. Dus de mystiek die in Bhagavad Gita besproken wordt, is de mystiek van het ervaren van transcendentale bevrediging. There's a verse, Pratya Shavagamam Dhyamam Susukkum Kartam Avyayam, that the supreme truth is to be perceived directly. De allerhoogste waarheid is dat de allerhoogste waarheid rechtstreeks waargenomen moet worden. And when it is perceived directly, then susukkum, then one feels spiritual happiness. En wanneer de allerhoogste waarheid rechtstreeks wordt waargenomen, dan voelt men susukam, spiritueel geluk. And by this spiritual happiness one attains shanti, peace. En door dat spirituele geluk bereikt men vrede. The senses and mind are no longer disturbed by lusty material desires. Dan wordt de geest en onze zintuigen niet langer
worden ze niet langer gestoord door begeerte. This is the platform known as moksha or liberation. Dit noemt men het niveau van moksha of bevrijding. One who has attained liberation, Brahmabhuta Prasanatma, Lord Krishna says, he is happy and madbhakte labhate param. He comes to me, to my spiritual abode, and serves me there in love forever. Wie tot bevrijding is gekomen, die is gelukkig en die komt, zegt Krishna, naar mijn woning. En Serves me there in love zal forever. mij daar vol liefde dienen. So this is actually the mysticism of Bhagavad Gita. Dit is eigenlijk de mystiek van de Bhagavad Gita. You see, if someone has some mystical realization, Als iemand een bepaalde mystieke realisatie heeft, but we don't see a transformation in the life, maar als we dan geen transformatie zien in het leven van die persoon, from material activities to pure spiritual activities, van materiële activiteit naar zuiver spirituele activiteit, then this mystical experience, mystical vision, is not actually very important. dan is die mystieke visie eigenlijk niet zo belangrijk. I just read a book the other day, written by one man who had a near-death experience. Maar hij las zo langs een boek geschreven door een man die een bijna doodervaring had. So he was struck by lightning and his heart stopped. Hij werd getroffen door een bliksemslag en zijn hart stopte. And everyone around him thought he's dead. En iedereen om hem heen dacht dat hij dood was. But he was dislocated from his body. Maar hij was losgeslagen van zijn lichaam. And he could see how his wife was crying and the doctors were trying to save him. En hij zag hoe zijn vrouw aan het huilen was en hoe de doktoren hem probeerden te redden. So he passed through a tunnel and there was a light at the end, so he followed that light. Hij ging door een tunnel en er was licht aan het einde, dus hij ging naar dat licht toe. And he came out in a mystical world. En hij kwam naar buiten in een mystieke wereld. And he met a glowing person. En daar ontmoette hij een zeer stralende persoon. Who took him to a huge palace that was made from effulgent jewels. Die hem meenam naar een prachtig paleis dat gemaakt was van stralende juwelen. And in this place he was shown some future events that would happen on earth. En in die plaats, in dat paleis, liet deze persoon hem wat toekomstige dingen zien die er zouden gebeuren op deze aarde. So this happened to him in the early 1970s. Dit overkwam hem vroeg in de jaren 70. So he was shown that Ronald Reagan would become president of the United States. Hij zag daar dat Ronald Reagan president van de Verenigde Staten zou worden. And he was shown that there would be a big war in Iraq. En hij zag dat er een grote oorlog zou komen in Irak. And so many other things he was shown that came true. En zoveel andere dingen zag hij daar die uitkwamen. So now this man, he finally came back to his body and was revived. Uiteindelijk kwam deze man terug in zijn lichaam en werd weer tot leven gewekt. And then after that he started to go on tour and give lectures about his experience. En daarna ging hij op tournee en gaf hij lezingen over zijn ervaring. And many people think that the visions that he presents are very interesting and very spiritual. En veel mensen denken dat zijn lezingen zijn, dat die heel interessant zijn en spiritueel.
But at the end of his book, he wrote about a woman who came up to him after one of his lectures and asked him some questions. Maar aan het einde van zijn boek heeft hij het over een vrouw die naar hem toe kwam aan het einde van een van zijn lezingen en hem een aantal vragen stelde. So the woman asked him, "Sir, do you drink?" En de vrouw vroeg hem, meneer, drinkt u soms ook? And he said, "Yes, I drink." En hij zei, ja, ik drink wel eens wat. And then she asked, "Then do you like to chase women?" Vindt u het leuk om achter vrouwen aan te jagen? He said, "Yes, I like that." Hij zei, ja, daar hou ik ook wel van. And then she said, "If you're a prophet of God, then God must be scraping the bottom of the barrel." Als u, if you are a servant of A God, prophet. als u een profeet bent van God, dan moet God de ton leegschrapen. So I actually appreciated his honesty for putting that at the end of his book. Maar die apprecieert de eerlijkheid van deze man, dat hij dit aan het einde van het boek heeft geschreven. Because in fact, despite all the mysticism that he presents, which is also, what he saw can also be verified in the Vedic scriptures, this experience. Want ondanks wat hij vertelde, wat ook bevestigd kan worden met de Vedische geschriften, We don't see in this man's life an actual transformation. zien we in het leven van deze man niet een echte transformatie. Because he goes on still engaging his senses in materialistic affairs. Omdat hij nog steeds doorgaat met het betrekken van zijn zintuigen in materiële dingen. So he's not actually a knower of the spiritual truth Dus of Krishna consciousness. hij is niet werkelijk een kenner van de spirituele waarheid van Krishna bewustzijn. He's not actually a brahmana. Hij is niet echt een brahmana. He's not actually attained liberation. Hij heeft niet echt bevrijding gekregen. So again, this is the crucial difference between spiritual life and material life. En dit is het verschil waar het om gaat tussen het materiële en het spirituele leven. Bhaktaram. Who is the enjoyer? Wie is de genieter, de bhaktaram, Of my activities? van mijn activiteiten, zeg maar. If I am trying to enjoy what I'm doing in this world, then I'm in Maya. Als ik probeer te genieten van wat ik doe in deze wereld, dan ben ik in Maya. But if Krishna is the enjoyer of my activities, then I am a liberated soul. Maar als Krishna de genieter is van mijn activiteiten, dan ben ik een bevrijde ziel. So, the thing to do to advance in spiritual life is to develop the taste for serving Krishna. Dus wat we moeten doen in het leven is de smaak ontwikkelen om Krishna te dienen. We are saying that this is where real satisfaction is. Wij zeggen dat dit hetgene is waar we werkelijke bevrediging uit kunnen putten. If you just go on trying to serve your senses and mind, you'll never come to the point of satisfaction. Als je maar gewoon doorgaat met het dienen van je geest en je zintuigen, zul je nooit tot werkelijke bevrediging komen. So we should, now we have this precious human life, so we should try to develop this higher taste of satisfaction of serving Krishna. Nu hebben we dit kostbare menselijke leven gekregen en dan moeten we proberen om een hogere smaak te ontwikkelen om Krishna te dienen. So, the way to do that, develop that taste, is very easy. De manier om dat te doen, om die smaak te ontwikkelen, is heel eenvoudig. In fact, we're going to do this right now. We gaan het ook nu meteen oefenen. We'd like everyone now to kindly stand up. We vragen nu iedereen om alsjeblieft op te staan.